Hij had de zwembroek om mij. Nog net. Dan maak je het zwemmersbekleed voor het seizoen 2024. Ja, en die hoort is eigenlijk de spannendste tijd, maar het laatste smartgezaan maat eruit. Of je de bregeluid maat eruit uit en dan komt het najaar erin en dat wordt verdeeld. En dan zetten we de pompen aan en dan door het tolwerdag, hing vooral hoop van boven nog komt. Maar dan houden we een tolwerdag gaan vullen en dan houden we er 300 kub water weer in. Maar in feite heb ik 54 man vrijwilligers. En die komen in 1 zaterdag per jaar en dan ben we even nou. En dan gaat er gewoon bij, van mij hou ik dat we al 3 jaar gaat dit al 24 hier door. En van die mensen is het een soort, nou, soms is het een reunie, hè? Dus we komen 1 keer per jaar, dat is hier, hè? En dan ben ik wel zeggen, ja, we zwemmen zelf niet meer, maar bijna iets bij zwemmen hier nou wel. Dus. En zei ik bliksem goed hoor, dat het je oren keer tegen gaat, gaat nooit weer. Dus dat moet maar enkel van. Hij had de zwembroek al klaar? Ja. Ja, ja, ik heb hem onder de broek. Ik doe er haast even niet. Hey, maar eerst dan maar warmer werden. Oh ja. Je bent er al van het begin bij, of net? Ja, al heel lang. Zolang als ze het in eigen beheer hebben, dacht ik. Ik weet het net, 20 hier, 25, zoiets. Ja. Nou ja, het is gewoon, het dorp, de meerschap, leren. Dus ben die zwom je vroeger altijd en de paren, sparen hebben ze. Ja, kleren, dat is gewoon heel mooi. En het feit dat mensen van JSA inzetten, een heel goed bestuur, en meesten in al je liggen actief. En dan is het fijn dat ik even een dag te helpen. En ik kan zitten waar je aan, dat komt wel. Dan ben ik nog een beetje lief, dus ja, dan is het wel leuk dat je zelf dan in mij helpen. En hoe mooi is dat dan, zeg maar, Ik vind het ideaal, dus ook iets met je koester. Ja, we helpen we. Dus, ja. Maar hoe vaak trek je op baantjes? Nou, ik denk dat je wel een 30, 40 keer kom. Ja hoor. Nou, baantjes trekken, dat, maar wel een van die doekplanken, een glierbaan, zulke dingen. En even, ja, dan even dieper laten, Ik moet gezellig hier. Dan heb ik een mooi bordje met mijn trekken. Ja, een mooi oude trekken kunnen. Heel ding. Heel stoer ding. Maar dat is jouw eigen? Dat is eigen, ja. Maar zo, hij zit wat duct tape op hier en daar om de gaten wat tegen te houden. Maar technisch is het een heel mooi trekken nog. En daarom is het een heel oud ding, maar ik ga er kijken van. Ik ga nog die beide bulten nemen omheen, dat vind ik leuk. En dan gaande bij het seizoen dan kom ik hier een beker op miljoennacht. En dan ga ik zeker weer in met hem heugde bulten, zeg maar. Als ik denk van hoe het schoftje mooi waar en dan komen de bij hier en dat vind ik hartstikke leuk. En dan krijg ik van die Michiel bulten. Prachtig. Ja.